Hallo allemaal, mijn naam is Johan van Restoration.bike. En in deze video ga ik je laten zien hoe ik de lagers van een naaf, van een, in dit geval een voorwiel, schoonmaak. Mocht je dit een leuk filmpje vinden, subscribe dan op mijn kanaal en geef het een duimpje omhoog. Dat wordt altijd gewaardeerd. En dan nu terug naar dit wiel. Dit is een Konus sleutel. En deze heb je nodig. Het is volgens mij maat 15. Dat is de meest gebruikte maat om deze bout los te draaien. Dat is de Konus. Die houdt de lagers vast in de naaf van het wiel. Daarbovenop zit een bout. Die kan je met een gewone sleutel eraf draaien. Zodat die los, zodat beide bouten los komen. Om ze eraf te draaien. De reden waarom je je lagers wil schoonmaken is omdat, zeker bij oude fietsen, en dit wiel komt van een fiets uit die meer dan 20 jaar oud is, kan in de loop der tijd kunnen ze minder goed zitten. Ze kan slijtage optreden en er kan schade optreden. Met name op deze oude wielen zitten losse kogellagers in. En dit is een wiel van een mountainbike van een Cannondale Killer V. En heel vaak vindt gewoon corrosie plaats. Doordat er water in de naaf komt en daar van alles doet wat niet goed is voor metaal. Zo ziet de Konus eruit. Dat plastic kapje dat zit erop. Dat is een stofkap om ervoor te zorgen dat geen rotzooi of zo weinig mogelijk rotzooi naar binnen komt. Klein rubberen zegelringetje. En zowaar maar 7 lagers. Je ziet dat ik ze hier aan het tellen ben. Dat komt omdat er in totaal niet 7 lagers passen in die naaf, maar 9. Ik heb ook, dit is de tweede keer dat me dit overkomt, dat ik op een of andere reden de 7 lagers tegenkom in een dergelijk wiel. Ik heb geen idee waarom dat is. Uiteraard is meer beter, omdat de druk van het wiel gewoon dan wordt verdeeld over meer lagers, waardoor er minder schade optreedt. Hier zie je een schoongemaakte Konus. En dan kijk ik of hij niet beschadigd is. Als hij wel beschadigd is, dan zitten er allerlei pitten op, doordat het metaal is weggevreten door corrosie. En dit zijn schone losse kogellagertjes. Ik heb ze in dit geval met zo'n doekje schoongemaakt. Je kan ze ook even in een bakje met terpentine stoppen. Dan is het vet er binnen 2 seconden af. Uiteraard is het zaak om alles schoon te maken. Ook deze binnenkant ziet er heel netjes uit. Je ziet een goed glad oppervlak. Voor zover het blote oog dat kan detecteren. En alvorens je de schoongemaakte kogellagers terugstopt, moet je een goede laag kogellagervet plaatsen in de naaf. En dan 9 stuks terugstoppen. Ik had er nog een paar van die kogellagers over. Feitelijk gezien is het altijd het beste om kogellagers uit 1 serie, uit dezelfde serie terug te stoppen. Dan mocht de machine die de kogellagers maakt dan een afwijking hebben, dan is die afwijking vindt plaats op al die kogellagers. En heb je die dus niet in iets grotere en iets kleinere kogellagers. Dat is nog een kleine tip, mocht je daaraan denken. Dan is het de assen weer instoppen. En de Konus en de bout erop zetten. En testen hoe strak die Konus op die lagers moet zitten. Te los zorgt ervoor dat je speling in de as hebt. Te vast zorgt ervoor dat het totaal niet draait. Dan voel je het een beetje kraken. Dat voel je door die as heen. Dat is even testen. En als je tevreden bent met het resultaat, en dat is feitelijk gezien dat er geen speling in zit, in die as, dan draai je hem vast en dan is het werk gedaan. Dit was het. Ik hoop dat je van het filmpje hebt genoten en ik hoop je weer bij de volgende te zien.